eerste hoofd is aan dit. Ja, goedenavond velden. Wij hadden dit niet verwacht. Ik denk Geo helemaal niet. Want ik heb ook wel, ja, wij alle drie hebben denk ik de polletjes in de gaten al op de socials en daar ben ik net voorbij gekomen. Maar goed, wij hebben ontzettend veel zin erin om zoveel gas te geven. Dat gewoon samen met de Roordoon, samen met de Ruiderspolitie, samen met de Jeugdstuif, samen met de Gardes. En we gaan natuurlijk ook bij ons nieuwe woonkamer. En dan hebben we nu voor onze residentie Café de Sport. En om mij aan te sluiten, zoals mijn voorbeeld, en ik denk ook ons voorbeeld, zou zeggen, Big Benny, geef gas! Mannen, de kop is eraf, het is bekend. Job, Ja, fantastisch. Prins van de Muilers. Die reactie is wat zo is Heerlijk hè? fantastisch. Ja, Grote verrassing, maar Zeker. volgens mij wel een mooie verrassing of nee? ik vind het ganz geweldig. En ik denk Jimmy en Rens ook. Ja, wij willen in ieder geval gruwelijk veel gas geven. En ik hoop dat de deur meegaat en dat ik ook wel vanuit. Ik denk het ook. Want als wij een goede energie overbrengen, dan kunnen ze dat aannemen en ook de energie uitdragen. Absoluut. Heb je nog tot slot een motto voor Velden? Heb je nog iets wat je mij wilt geven aan de Veldse Gekkemonnikveerders? Misschien samen even. Het ene woord van Job eigenlijk de ganse tijd door in de mond neemt, denk ik toch? Gas!